Andrea, goedenavond. De twee leiders uit Frankrijk en Duitsland zijn niet optimistisch gestemd over de leider in jouw land en zetten hem onder enorme druk. Hoe is dat daar gevallen? Ja, niet zo vreselijk goed. Berlusconi was vandaag heel kwaad en heeft in een brief geschreven dat hij zich niet, en Italië ook niet, de les laat voorschrijven door andere landen. Maar waar iedereen het vooral vandaag over had, was het incidentje dat gisteren gebeurde bij de persconferentie van Merkel en Sarkozy. Nou, wat gebeurde er precies? Het was een incident waar de Italianen zo'n beetje rood van woede of van schaamte zijn aangelopen vandaag. Wat gebeurde er precies? Een Franse journaliste stelde vragen aan Merkel en Sarkozy over hun ontmoeting met Berlusconi. En let vooral op het gezicht van Sarkozy als ze die vragen stelt. Qu'avez-vous dit exactement à monsieur Berlusconi? Est-ce qu'il vous a donné des engagements sur de nouvelles réformes en Italie? Est-ce que vous êtes rassuré après l'avoir entendu, alors que l'Italie est de plus en plus dans la ligne de mire, notamment des agences de notation? Nous étions ensemble dans ce rendez-vous. Comment dit-on, nous faisons confiance au sens de la responsabilité de l'ensemble des autorités italiennes, politiques, financières et économiques. Ja, Andrea, we zien de der als het gaat over Berlusconi hier. En wat heeft dat heeft ertoe geleid in Italië dat mensen zeggen: blijf met je rotpoten van onze rotpremier af? Nou ja, je kunt wel zeggen dat iedereen er ontzettend over ontdaan was. De mensen op straat waren echt heel erg verontwaardigd, want dit wordt wel gezien als een publieke afgang. Ja, de pro-Berlusconi-pers zegt natuurlijk, nou, dit is verschrikkelijk en het is allemaal de schuld van Sarkozy en maakt hem zwart. De anti-Berlusconi-pers, ja, die zucht eigenlijk heel triest en die zegt, ja, blijkbaar heeft niemand in Europa meer vertrouwen in Berlusconi en dus in Italië en neemt niemand ons meer serieus. Dus het was wel een flinke klap, hoor, vandaag voor de Italianen. Oké, Andrea, dankjewel vanuit Rome.